Ik las laatst dat er wereldwijd ieder jaar, ik meen 1% licht bijkomt. Dus we zijn als mensheid zijn we nog steeds bezig meer en meer licht te produceren. Dit loert is het beste in de nacht. Lichtversmarging speelt het Wraadwierd een grote rol. Op Schiermonnikoog wordt het tjuster nog altijd koesteren. Op het eiland valt het gelukkig ontzettend mee. Sterker nog, er wordt op het eiland ook nog wel echt gewerkt aan manieren om de lichtvervuiling nou in ieder geval niet groter te laten worden en misschien zelfs nog ietsjes kleiner. Het eiland is in 2009 tot de donkerste plek van Nederland uitgeroepen. Er is hier heel weinig lichtvervuiling. We hebben geen glastuinbouw, we hebben geen grote industrie, geen grote wegen met heel veel lantaarnpalen erlangs. Dus zeker als je een eindje dorp uitgaat, een beetje naar het oosten, is het hier echt heel erg donker. Als die zicht bijvalt, is er meer ruimte voor de orenzintuigen. En dat docht wat met de beleving. Op het moment dat je weinig ziet, ga je meer voelen wat er om je heen gebeurt. Je voelt de wind, je hoort beter. Hè. Je hoort hier op Schiermonnikoog hoor je bijvoorbeeld het ruisen van de zee. Dus je wordt je op heel veel manieren bewuster van andere zintuigen waarmee je ook de wereld om je heen kan waarnemen.